Twee weken geleden lanceerden Jaap Robben met Poetry International en Mondo het project Dichter aan de Lijn. Je geeft je op via onze website en je wordt teruggebeld door een dichter van dienst die voorleest uit eigen of andermans werk. Poëzie op bestelling dus. En misschien krijg je de telefoon van Jaap, maar het zou ook kunnen dat een andere dichter uit de pool dienst heeft, zoals Asha Karami en Hanna van Binsbergen. En wij laten tot het einde van dit seizoen elke week zo'n gesprek zien. Deze week is dat Ted van Lieshout. Met Smeer. Goedenavond, Ted van Lieshout, dichter aan de lijn. Hoi Ted. Misschien heb je verkering of niet? Ik durf dat niet te vragen, dus ik vraag het gewoon maar niet. Maar ik ga wel een gedicht voorlezen waarin mensen samen zijn. Wij zijn nu sinds een week bij elkaar en ik ben blij met jou. Er hoeft niets aan jou te veranderen. Blijf. Blijf ook wie je bent. Alleen hoe je een peer schilt moet anders. Je doet dat wel aandoenlijk, maar ontzettend onhandig. Je kunt een peer niet rondom schillen. Deel hem in kwarten, haal dan pas de schil eraf en snijd het klokhuis eruit. Of laat mij het doen. Ik zal een peer voor je schillen. Ik zal altijd een peer voor je schillen. Nou, toch maar even de vraag stellen of je misschien verkering hebt of niet? Nee, ik heb niemand die zegt hoe ik een peer moet schillen. Ik hoop dat je belangstelling uitgaat ook naar kunst. Eerst dacht ik bij het woordje kunst alleen aan schilderijen. Die stilletjes gevangen zijn in lijsten aan de wand. Ik vond dat zielig en ik wou een schilderij bevrijden. Maar ach, ik mocht het zelfs niet eens beroeren met mijn hand. Toen dacht ik bij het woordje kunst ook eens aan beeldhouwwerken. Die doodstilstaand gevangen op een sokkel in de grond. Ik heb een beeld gestreeld. Maar of een steen een ei kan merken, ik weet niet eens of het standbeeld zelf wel wist dat het bestond. Nu denk ik bij het woordje kunst aan thuis en aan verhalen die opgesloten liggen in een dichtgeslagen boek. Ik kan er met mijn vingers en mijn ogen in verdwalen en vind er soms een streling in als ik een streling zoek. Mooi. Dan wens ik jou een fijne avond nog en voor straks.